Het afgelopen jaar heeft Nijmegen zich mogen profileren als de meest groene stad van Europa, met de benoeming tot European Green Capital. Ja, en RN7 heeft naar aanleiding van deze titel een speciaal tv-programma gemaakt, genaamd Groen. Een themaprogramma waarin we aandacht besteden aan de maandelijkse challenges rondom Green Capital. Chris, mag ik je uitnodigen om de stekker in het stopcontact te steken? Nou, welkom allemaal. Nijmegen als European Green Capital van 2018. Deze prestigieuze titel is de verdienste van jarenlange inzet op het gebied van verduurzaming en vergroening. De titel wordt het aankomend jaar overgedragen aan de hoofdstad van Noorwegen. Voor het RN7-themaprogramma Groen zijn we afgereisd naar Oslo, waarin we controleren of de Scandinavische stad en haar bevolking al klaar zijn om de titel Groene Hoofdstad van Europa over te nemen. Next year, the city of Oslo is European Green Capital. Did you know that? No. Ha? Is het? Ja. Oh, I didn't know. Als Green Capital heeft Nijmegen het hele jaar activiteiten georganiseerd waarbij de verduurzaming van de stad, haar inwoners, bedrijven en de overheid belangrijke speerpunten waren. Bij deze activiteiten hoorden ook de zogenaamde challenges, waarin de Nijmegenaar werd uitgedaagd om deel te nemen aan groene en duurzame activiteiten. Een van de uitdagingen werd uitgevoerd door operatie Steenbreek, die dit jaar 100.000 tegels wilde vervangen voor groen. Stenen eruit en groen erin. Ja, en bij ons te gast is Ingrid Kerkvliet, campagneleider van operatie Steenbreek. Een initiatief dat via de Green Capital Challenges mensen wil enthousiasmeren om hun tuin te vergroenen. Ja, nou, Caroline de Geef is bij ons aangeschoven. Zij heeft zich vooral bezig gehouden met de challenges gericht op gezond voedsel. Welkom. Hoeveel betegelde tuinen hebben jullie nou het afgelopen jaar kunnen vergroenen? Nou, het aantal tuinen, dat moet ik even op een rijtje zetten. Maar het totaal aantal tegels dat we eruit hebben gehaald, dat is 177.000. En ons doel was 100.000, dus dat hebben we ruimschoots gehaald. Nou moet ik wel eerlijk bekennen dat we ook de openbare ruimte mee mogen tellen, wat de gemeente dan vergroent. Nou, als je al naar de Waalkade kijkt, er zijn al 70.000 tegels uitgegaan, dus dat tikt lekker aan. Maar ook zonder de Waalkade zouden we ons doel hebben gehaald. Ze hebben diverse pleinen vergroend in de stad en we hebben mensen opgeroepen om mee te doen met hun tuin. En ik denk dat we zo op ongeveer 60 tuinen zitten. Dus jullie kijken terug op een mooi jaar? Wij kijken terug op een heel mooi jaar. En naast de tuinen zijn ook heel veel bewoners actief geweest, dat wil ik nog wel even benoemen, om met elkaar stukken openbare ruimte te vergroenen. Dus dan dienen ze bij de gemeente verzoek in van, goh, we willen graag op in onze straat een aantal tegels eruit halen en daar groen voor in de plaats zetten. En dat heeft de gemeente in heel veel gevallen ook gehonoreerd. Dus zo zijn bewoners ook samen aan de slag gegaan om los van hun tuinen ook in openbare ruimtes te vergroenen. En hoe was dat voor jullie? Wat wij met voedsel hebben gedaan, of in de breedste zin met de Green Capital Challenges? Kijk, jullie terug op een mooi jaar? Nou, sowieso, als ik het even heb over de Green Capital Challenges, dus inderdaad echt de burgers die van onderop bezig zijn geweest om zoveel mogelijk mensen te mobiliseren, zijn we heel tevreden. Dus we hebben allerhande activiteiten natuurlijk gehad. Hè. Dus het begon met circulaire economie. We hebben het thema gezondheid, energie, verschillende thema's. En dus inderdaad nu net voedsel, eerlijke handel en afgesloten met sociale duurzaamheid. Dus we wilden het echt heel breed trekken, zodat iedereen wel iets daarin kon doen. En voor elk thema zijn we gewoon enthousiast hoe dat is gegaan. En je merkt, het begin is gewoon moeilijk, hè? Want je wilt dat het breder wordt. Je wilt vooral niet dat het alleen maar iets is van de mensen die toch al bezig zijn met verduurzaming. Dus daar zit uiteindelijk onze uitdaging in. Van hoe weten we nou mensen te inspireren en te zeggen van, hey, dit vind ik eigenlijk ook wel tof, ga ook een keertje meedoen. Ja, en gezond voedsel, hoe houdt dat in? Wat houdt dat in bij Green Capital? Nou, we willen zeggen vanaf het begin af aan, we willen het vooral niet zeggen, iedereen moet nu veganist worden en alles lokaal kopen. Want dat is uiteindelijk het meest duurzame. Hè? Nee, we hebben juist gezegd, we willen kijken of iedereen een klein stapje kan doen. Anders dan wat hij normaal gesproken gewend is. Dus inderdaad, wat minder vlees eten, wat meer biologisch. Wat meer gewoon lekker hier uit de omgeving halen. Nou, we hebben natuurlijk een prachtige omgeving hier in onze regio met heel veel mooie boeren. Dus daar zie je ook dat die ook natuurlijk met een aantal stukken ook mee hebben gedaan. Wat ik heel leuk vind, wat uiteindelijk met name echt een publieksactie is geworden, is de Duurzame Horeca Challenge.
Daar heeft een groepje vrij jonge Nijmegenaren, die heeft 65 horecatenten door de hele stad, meestal natuurlijk in het centrum, maar ook in de wijken erbuiten, hebben ze zover gekregen om 2 veganistische maaltijden op de kaart te zetten. En het leuke is, die horeca, ook juist degene die dat nog niet hadden, die zeiden, oh, het is eigenlijk ook wel een uitdaging. Dus die koks die zeggen, hey, dat is leuk, een keertje wat anders proberen. En ook van bezoekers hebben ze gewoon echt goede reacties gekregen. Dus dat vind ik heel leuk, dat dat gewoon toch werkt. Ja, nou heeft Nijmegen heel veel evenementen, zeker in de zomermaanden. Zo ook Foodtruck Festival Trek. Daar wordt heel veel vlees gegeten. Hoe kijk je daar zelf tegenaan? Uiteindelijk vind ik het natuurlijk jammer, maar het is ook niet zo. Ik ben zelf ook geen diehard vegan. Ik ben juist een flexitariër, zoals ik dat noem. Dus ik ben heel bewust bezig met, nou, wat eet ik nou wel, wat eet ik nou niet. Maar het is niet zo dat ik geen vlees eet. Wat ik wel leuk vind, juist ook wel met die foodtrucks en juist ook met jonge mensen die met hun eigen onderneming beginnen, is dat ze vaak juist iets anders gaan doen. Dus je ziet aan de ene kant wel veel vlees natuurlijk ook bij die foodtruck festivals, maar je ziet toch ook echt steeds vaker iets heel anders. Dus juist dat ze met hele leuke vegetarische alternatieven komen of inderdaad juist weer iets wat echt heel erg uit de buurt komt. Dus ik heb juist wel de hoop, ook als je kijkt naar nieuwe tentjes die in de stad zijn gestart, zijn er heel veel van die juist veel doen met andere manieren van voeding. Dus of bijvoorbeeld meer slow food, dus ja, veel meer tijd nemen voor eten, voor genieten, voor bereiden, voor ja, de keuze waar je het vandaan haalt. Dus, Nou, is een van de meest gehoorde kritieken van het afgelopen jaar, er zijn niet genoeg nieuwe mensen bereikt. Hebben jullie het idee dat jullie meer mensen hebben kunnen vertellen over Nijmegen als Green Capital dan die hier van tevoren vanaf wisten? Nou, met de operatie Steenbreek denk ik dat het aardig is gelukt. Wij organiseren bijvoorbeeld wijkcaravaans. Als zeg maar, de gemeente een plein aan het vergroenen was, dan hebben wij de bewoners rondom dat plein en in de straten daaromheen benaderd van, willen jullie nu meedoen met je tuin vergroenen? Want dan kunnen wij die tegels gratis meenemen, dan zorgen we dat er aarde komt en krijgen jullie een aantal gratis plantjes. En dat was ook wel in een aantal wijken waarvan, denk ik, mensen wonen die niet per se bezig zijn met verduurzaming of met het feit dat Nijmegen Green Capital is. En juist omdat je dan met elkaar bezig bent met die tuin ontstenen en met vergroenen, kom je met elkaar in gesprek en dan kom je ook van alles te weten van elkaar. En dan blijkt ook dat mensen het vaak heel erg leuk vinden als de omgeving vergroend wordt. Want uiteindelijk wordt iedereen blij van vogels in de tuin en van bloeiende planten en struiken. Dus ik denk dat we met operatie Steenbreek wel echt in de haarvaten van de stad zijn gekomen. En zie je dan ook een tegeltax als een optie om meer groene tuinen te realiseren? Ja, ik zelf vind dat eigenlijk best een hele leuke optie, omdat het ook een beetje wel reacties uitlokt bij mensen, veel weerstand. Maar ik denk niet dat dat de manier is en zo gaan we ook niet werken. Daar heb ik trouwens ook niks over te zeggen, dat is iets wat bij de gemeenteraad ligt. Maar wij gaan wel door zoals we dit jaar hebben gedaan. Dus we zijn bij heel veel wijkfestivals aanwezig geweest, stonden we met plantjes. Dus dan lopen mensen langs, kan je met ze in gesprek waarom het belangrijk is om de tuin te vergroenen. Geven de mensen gratis plantjes mee. En we hoorden ook wel heel vaak terug van, oh ja, operatie Steenbreek, daar hebben we wel van gehoord. En ik denk dat we op die manier doorgaan. Dus we beginnen met een groene vlek en we hopen dat dat Nijmegen uiteindelijk een hele groene hotspot wordt. Nou is het bijna 2019. Nijmegen is geen Green Capital meer. Oslo wordt dat. Gaan jullie door? Ja. Ja? Nou ja, dat hebben we vanaf het begin af aan ook gezegd. Van, dit moet een soort van aanleiding zijn. We noemen onszelf ook de aanjagers van de Green Capital Challenges. Hè, juist om die thema's aan te jagen. Maar we hopen dat het doorgaat. En sowieso gaan we door. Dus we hebben afspraken met de gemeente gemaakt om vooral in de wijken. Dus daarmee nog meer mensen te betrekken. Want ja, natuurlijk hadden we meer mensen nog willen betrekken dan we hebben gedaan. En je weet ook, dit soort eigenlijk trajecten zijn het. Hè, veranderingen, dat duurt gewoon lang. Maar ik ben er wel heel trots op om te zien dat dat gewoon gebeurt. Ik ben zelf ook heel actief in energie. Opwek, eigen opwek. Nou, daar zijn we ook bezig vanuit een van de challenges. Om dus te kijken om echt in alle wijken en ook buiten Nijmegen te kijken of we mensen enthousiast kunnen maken om zelf dus mee te doen aan die energie. Nou, we hebben ook gewoon Dukenburg mee. Dus er zijn ook mensen die zeggen, nou, ik wil initiatief nemen om mensen mee te krijgen in mijn wijk. Om dus zelf bijvoorbeeld zonnepanelenprojecten te gaan doen. Dus ik heb er ook echt de hoop in, of het vertrouwen in zelfs ook. Natuurlijk, wij gaan met onze groep van aanjagers van de challenges blijven we doorgaan. Maar juist ook de hoop om die vlek veel groter te maken volgend jaar en de jaren daarna.
En dat geldt voor jullie ook, neem ik aan. Ja, wij gaan zeker door. Ja, de stad is nog niet groen genoeg. En naar mijn idee zijn we ook net begonnen. Hè. De naamsbekendheid is redelijk. En ja, dan zou het zonde zijn om niet te stoppen. En we hebben nog heel veel te doen. Want het is gewoon belangrijk dat de stad groener wordt in het kader van klimaatverandering. En zoals afgelopen zomer hebben we gezien hoe ontzettend heet het was. Of gezien, hebben we gevoeld. Nou, als dan de stad groener is, dan zorgt dat ook voor meer koelte. Dus uiteindelijk maakt dat ook je leefklimaat voor iedereen veel prettiger. En nou, wat ik al zei, van vogels en vlinders worden we blij. En als we af en toe een enorme hoosbui op ons dak krijgen, dan is het ook fijn dat het groen is. Want dan kan het regenwater veel makkelijker wegzakken zonder dat we het riool overlasten. Dus het is niet alleen prettig, een groene stad, maar het is ook noodzakelijk met de klimaatverandering die gaande is. We gaan het volgen. Bedankt voor jullie komst. Ja, graag gedaan.